hij zei echt van kom, kom, kom. En ik had zoiets van nee, ik ga niet naar jouw auto toe. Strand liggen, want oh my god, ik heb het zo warm. Ik denk echt dat ik het nog nooit zo warm heb. Snap jij? De ziekte aan mijn lippen. En ik wil niet spotten met ziektes, maar dit is echt next level. Lip vind ik gewoon te shaming. Want ik irriteer me er zelf heel erg aan. Ik voel me heel oncomfortabel door, zeg maar. Goedemorgen allemaal, het is vandaag maandag. Ik ben er weer omgekleed en klaargemaakt, want we gaan naar het strand toe. En ik heb vandaag een heel leuk jurkje aan. En volgens mij is die van jurkjes.com, weet ik niet zeker. Maar Milou heeft echt precies zo'nzelfde jurkje. Dus ja. We zijn een beetje twinning is winning. Maar goed, we gaan nu onze spullen pakken en dan gaan we lekker weer een dagje naar het strand toe. Dit is trouwens ook weer een nieuwe weekvlog, was ik helemaal vergeten. Dus mocht je zin hebben in deze nieuwe weekvlog, doe dan even een duimpje omhoog. Vergeet je om er niet te abonneren en let's go to the beach en heel veel plezier met kijken. Ik ben dus nu heerlijk op het strand en mijn haar is echt helemaal gek gaan zitten doordat ik zo in de zee ben geweest. En meestal douche ik even snel als ik uit de zee kom, maar dat ik nu niet zoveel zin in. Dus het is helemaal van dat touwerige haar, heel erg vies altijd. Maar ik loop even richting de... Wij zitten altijd op het strand en dat is heel erg bij een grote camping. En je kan hier heel erg makkelijk oprijden en Roos komt er zo meteen aan. Want haar ouders gaan vandaag golven en Meerte ook. En ze had er niet zoveel zin in. Zij wil liever naar het strand. Dus ze gaat vandaag lekker met ons mee naar het strand. Of in ieder geval, wij zijn er al. En zij komt er dan zo meteen aan. En ze is er als goed met 5 minuten als niet het hele verkeer hier vaststaat. Want het is altijd super druk. Omdat we zitten nu in Port Crimo. En je hebt altijd maar 1 weg naar Sint-Maxime en Saint-Tropez. En dan moeten alle auto's langs. Dus ik loop even richting de weg toe. En dan ga ik even op haar wachten. Want anders moeten we dat hele stuk alleen lopen. Dat is natuurlijk een beetje saai. Ik ga even wachten en dan hoop ik dat het er zo is. Het is trouwens echt zo raar, want het is echt super warm. En ik loop helemaal niet veel. Maar net nadat ik dus echt dat hele kleine stukje gelopen had, was ik al zo buiten adem. En het komt gewoon omdat het en warm is. En het is helemaal geen loopweer hier. Dus dat is de reden. Maar ik keek net op Broos haar locatie. En als het goed is, zit ze helemaal aan het einde van deze straat. Nu ga ik gewoon hier wachten bij die poort, zeg maar, tot ze daar is. En ik hoop echt dat het niet zo lang duurt. Want wij hebben hier wel eens echt 20 minuten lang vastgestaan. Ik hoop nu niet dat dat deze keer het geval is. Maar volgens mij was het niet zo, dus dat scheelt weer. Ik moet trouwens vanavond echt even een maskertje in mijn haar knallen. Want het is alweer zo droog en dood en niet zo fijn. Maar goed, ik loop even hierheen en dan ga ik dus even wachten op Roos. Maar ik hoop oprecht niet dat het heel lang duurt. Ik ga oprecht hier echt helemaal stuk. Ik sta zeg maar nu aan de weg te wachten op Roos. En kijk, ik heb hier gewoon de weg en ik sta dan echt hier te wachten. Maar net kwam er een auto en ik dacht blijkbaar dat ik hier aan het wachten was voor een lift. Dus die auto reed zo hierin en ik dacht al, wat gaat hij doen? Maar ik dacht, nou, misschien gaat hij gewoon daar parkeren of zo. En hij zegt tegen mij in het half Frans, Engels, you need a ride, you need a ride. Ik was zo van, nee, hoezo? En blijkbaar is dit dus een plek waar mensen met taxis en zo en mensen die liften nodig hebben gaan staan. En ik zie hier ook nergens een bordje staan dat dat daarvoor bedoeld is. Maar blijkbaar is dit echt zo'n opstapplek. Dus ik moet eigenlijk even ergens anders gaan staan. Maar ik heb ook zoiets van, nou boeien, ik blijf wel staan. Want Roos is hier echt met 5 minuten of zo. Dus een beetje awkward net. Maar ja, ik kan ook helemaal niet goed Frans. Dus ik zat er al in mijn half Frans Engels. En ze snappen natuurlijk weer geen Engels. Van no, I'm just waiting, weet je wel. En die man zat me echt zo aan het kijken van, meid, wat bedoel je? Maar uiteindelijk reed hij weg. Het was heel vaag, een beetje raar ook, want het was echt een man alleen in de auto. Dus ik had echt zoiets van, wat ben je aan het doen? Maar ik snapte ook wel niet zo goed wat hij wou. Want hij zei echt van, kom, kom, kom. En ik had zoiets van, nee, ik ga niet naar jouw auto toe. Maar goed, het duurde best wel lang voordat hij wegreed. En hij is nu gelukkig weg, dus daar ben ik blij mee. Maar ik vind het wel een beetje creep of zo. Oké, ik had Roos gevonden bij de weg. Het duurde wel weer langer natuurlijk dan gepland, maar... There she is. Hi. Wat gaan wij doen? We gaan lekker zo, toch? Yes. Dus wij gaan even, ja, heb je ingesmeerd? Ja. Ik ben gisteren echt heel erg verbrand, dus ja, we gaan ons vandaag even goed insmeren. Nu is het wel zo dat vandaag redelijk bewolkt is, dus dat scheelt. Maar we gaan even jij gaat omkleden in ieder geval. Ik ga nog even een keertje insmeren en dan gaan we lekker zwemmen in de zee. Yeah. We zijn inmiddels weer terug van het strand en ik heb me even snel klaargemaakt. Ik heb mijn brilletje op van zonnebrillen.com, is van Michael Kors. Mijn panterprint vind ik heel erg leuk. Mijn kettingen zijn even gedraaid, zie ik nu. En ik heb een heel erg leuk mini jurkje aan van Naked. En ik heb dan hier een roze scrunchie en ik heb ook roze sneakers aan. Ik heb deze aan. En ik heb daarbij dus deze roze sneakertje aan van Alexander McQueen. En dat matcht dan een beetje met mijn scrunchie. Dat is mijn gehele outfit. En ik neem ook even dit tasje mee, dat vind ik wel leuk voor erbij. Dus ik ga even mijn laatste spulletjes pakken en dan gaan we naar Sint-Maxime toe en dan gaan we gezellig eten. We zijn nu in Sint-Maxime en we hebben het heel erg lekker gegeten.
En dit is echt super mooi. Het is nu een beetje schemerig aan het worden. Het is wel een beetje donker. Maar je hebt dus hier de gehele boulevard. En je hebt dan hier achter mij allemaal restaurantjes. En dat loopt helemaal door tot daar. En je hebt ook allemaal leuke activiteiten. Ze hebben van die mooie lichtballonnen die ze verkopen. Allemaal van die oude cd-dingen. Karikatuurpoppen tekenen ze. Dus dat is allemaal heel erg vet. En ik zag net van die lichtballonnen. En ik wou het heel graag kopen. Want ik dacht, misschien is dat heel erg leuk voor een Instagram-foto. Alleen nu heb ik echt geen idee of je dat wel ziet op de foto, zeg maar. Het zijn van die, het lijken zeg maar doorzichtige ballonnen. Alleen zitten er dan allemaal lichtjes in. Ze hangen daar ergens. Alleen ik kan het nu niet filmen, denk ik, dat is zo ver weg. Maar ik vond het heel vet. En ik dacht, ja, misschien kan ik dat halen voor een Instagram foto. Maar ze zijn echt 15 euro of zo. En ik vind 15 euro voor een ballon echt way too much. Dus ik ga even kijken of ik dat ga doen, ja of nee. Want ik vind het wel heel erg vet, ook heel erg leuk voor een Instagram foto. Maar goed, ik ga denk gewoon even kijken. Misschien wel, misschien niet. Ik hou jullie op de hoogte. We hebben in ieder geval lekker gegeten. Dus ik denk dat we nog een ijsje gaan halen. Want je hebt hier een Italiaanse ijswinkel. Volgens mij is die Italiaans. En als je dan ijs bestelt, dan maken ze dat in hele mooie roosjes. Dus dat is ook super vet. Ik ga nog even kijken wat we gaan doen, maar ik hou jullie op de hoogte. We hebben een foto kunnen fixen met een ballon, alleen we hebben er niks voor betaald. Want we waren daar wat kindjes toe gelopen. Vroeger mogen we daar even eentje lenen voor een foto. Of naar Rosa Vaarder vroeger. Dus legend weer. Dus we hebben het geregeld. Ik hoop alleen wel dat de foto's mooi zijn geworden. Want dan zul je net zien dat ze dan niet mooi zijn, weet je wel. Maar goed, we gaan het even checken. Misschien ook wat aan editen. Misschien is het leuk, misschien niet. Maar goed, we hebben in ieder geval zelf niks aan betaald. Dus dat scheelt weer. Wat gaan we nu doen eigenlijk? Ik weet niet. We gaan zo rondlopen, even kijken en dan ijsje halen. Dus we hebben een hele gezellige avond gehad in Sint-Maxime. En we lopen nu terug naar de auto. Dus nog even een klein stukje lopen. En als we dan bij dit huis zijn, jij moet helemaal de andere kant. Maar ik moet ook de andere kant op. Dan gaan we lekker slapen. Dus voor nu, slaap lekker en tot morgen! Goedemorgen! Het is vandaag dinsdag, toch? Het is vandaag dinsdag en we zijn op dit moment in Saint-Tropez. We hebben er echt heel erg lang over gedaan met rijden, want het was super druk. Want we hadden vandaag een of ander marktje. Yes. Het is ongeveer 11:30. We gaan even het stadje inlopen, Saint-Tropez zelf. En dan gaan we even een boottour maken als het goed is. Maar dat weten we nog niet zeker. Ligt eraan hoe laat het is, hoe of wat, of het kan voor plekjes. Dus gaan we even kijken. Yes. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ben hier al een keer geweest. Jij bent ook al geweest, toch? Ja, wel geweest, ja. Oké, nou top. Ik ben benieuwd. We zitten nu op de boot. En we gaan zo meteen wegvaren. In ieder geval, we zijn al een stukje weggevaren. We zitten nu in de haven, zijn er wat aan het keren. En we gaan dus een bootje doen van een uur. En dan gaan ze allemaal langs allemaal highlights in Saint-Tropez. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe het gaat zijn. Ik ga denk ik zo voor op het dek zitten. En dan ga ik daar heel veel voor jullie filmen. Van de boottocht en we zijn even doorgereden naar een strandje in Ramatuel. Pampelone of zo heet het. Beach Pampelone of Pampelone Beach. En je hebt hier een heel mooi strand. Er liggen ook allemaal boten en het water is super helder. Dus we gaan hier even lekker zwemmen, even lekker op het strand liggen. Want oh my god, ik heb het zo warm. Ik denk echt dat ik het nog nooit zo warm heb. Ik ben echt dood. Niet normaal. Dus we gaan zo lekker de zee. We zijn nog steeds op het strand en we hebben net even lekker gezwommen. Maar de zee hier is best wel gek, want we zitten nu dus bij Saint-Tropez. En normaal zit dat bij Port Grimaud. Dus aan de andere kant. Ik zit even kijken waar dat is. Volgens mij is dat, zeg maar, je hebt daar zo'n... Ja, ik kan het niet laten zien, want dan zie je allemaal mensen op beeld hier. Maar je hebt, zeg maar, daar rotsen en kusten. En dan achter die beeld, daar ligt Port Grimaud. En daar is de zee heel anders. Want hier, daar loopt de zee echt geleidelijk af, wordt het steeds dieper. En hier is het echt. Het is eerst de hele tijd gewoon, kan je staan. En dan ineens is het bam, wordt het super diep. Dus nou, we worden het inmiddels op de achtergrond inladen. We gaan dus weg, want we gaan dus ergens wat eten, denk ik. Ja, ik weet niet wat we gaan doen. Best wel trek hoor. Maar het is wel jammer, want we hebben niet afgedoucht. Want je hebt hier dus geen douches. Dus dat is echt jammer. Ik zit helemaal onder het zout. Ik heb het ook super warm. Maar goed, we gaan denk ik even aankleden en dan ergens wat eten. Ja. We zitten inmiddels bij een restaurant in Frisjus. En wat heb ik besteld, Roos? Biefstuk. Ik heb ook biefstuk. En wat hebben jullie allemaal? Ook biefstuk, hè? Nou, iedereen heeft biefstuk met pepersaus. Dus we gaan lekker eten. Eet smakelijk. Yeah. Het is vandaag woensdag en het is inmiddels al woensdagavond. Wij zijn vandaag naar het strand geweest en ik heb eigenlijk de hele dag niet gevlogd. En dat komt omdat ik me niet helemaal fit voel. Of nou ja, fit. Ik voel me niet zo lekker of zo. En de reden daarvan is dat mijn gezicht echt gigantisch aan het vervellen is. En het doet echt heel veel pijn omdat dus mijn gezicht helemaal knal verbrand was. Nu zijn mijn armen dat ook. Dus ik denk
dat mijn armen over een paar dagen ook aan de beurt zijn. Dat die ook lekker gaan vervellen. Maar mijn gezicht doet zoveel pijn. En je kan het ook wel zien hier op mijn voorhoofd. Ik heb allemaal van die lichte plekjes, omdat het daar allemaal aan het vervellen is. Nu hoop ik niet dat het een of andere rare plek wordt. Want als ik zo kijk, lijkt het een beetje op een soort van pigmentvlek. En dat hoop ik niet. Maar ik denk dat het gewoon vervellen is verder. Ook werd ik vanochtend wakker met een kleine koortslip. Toen heb ik er de hele dag een blaasje op gehad. Zo'n stickertje. En het is echt alleen maar 100 keer erger geworden. Nu heb ik crème gekocht bij de winkel. Dus dat doe ik er de hele tijd op. Hopen dat dat werkt. Maar zodoende, mensen die vaak een koortslip hebben gehad, die weten gewoon de pijn van een koortslip. Het is echt vreselijk. Maar goed, dat is een beetje mijn dag geweest vandaag. Ik heb dus niet heel erg veel gedaan. We zijn gewoon lekker naar het strand geweest. En ook daar heb ik heel rustig aan gedaan. Want normaal ben ik best wel iemand die gewoon heet de zee in jumpt, onder water gaat, naar de boeien gaat. Gewoon heel veel. En vandaag zomaar mijn lip zoveel pijn. Nee, ik kan er echt heel veel last van hebben. En ook mijn gezichten. Zo had ik daar gewoon niet heel veel zin in. Dus vandaar dat ik vandaag gewoon echt... Ik heb gewoon niks boeiends gedaan. En ik had ook niet echt... de zin of zo om dan weer de vlogcamera erbij te pakken, omdat ik zoiets had van ja, wat ik nu doe slaat nergens op. Dus zodoende even verder wat er vandaag allemaal gebeurd is. Wij gaan zo meteen lekker uit eten in een dorpje bij ons dichtbij, dus dat is maar 5 minuutjes rijden, dat scheelt weer. En we hebben de afgelopen week ook al gegeten, dus dat is altijd heel erg lekker, lekker makkelijk, lekker snel, dus dat scheelt, hebben we ook nog wat aan de avond. Maar goed, dat is dus een beetje wat ik vandaag gedaan heb. Wij gaan zo meteen lekker uit eten bij ons in het dorp, dus het is echt maar 5 minuutjes rijden. Dat is altijd wat chill, want als je soms, dan gaan we ergens eten en dat is al best wel een stukje rijden. En ik vind het daar wel heel gezellig en heel erg leuk, maar altijd weer terugrijden is toch altijd wat minder, dus vandaar. We gaan dus lekker uit eten in het dorpje zo meteen rond 8 uur. Het is nu 20 voor 8, dus we gaan zo meteen weg. We hebben hier afgelopen week ook al een keertje gegeten, dus altijd helemaal top. Ik heb er al zin in en ik ga jullie dan gewoon lekker meenemen. En excuse me voor mijn lip, want het ziet er echt niet heel erg fijn uit. We zijn inmiddels weer terug in het huisje, we hebben heel erg lekker gegeten in het dorpje. Ik had een pasta bolognese, want ik had er heel erg veel zin in. Ik vind dat sowieso altijd heel erg lekker. En nu weer terug in het huisje heb ik net een andere soort gel op mijn koortslip gedaan. En ik merk gewoon echt dat ik me echt niet fit voel, weet je wel. Ik heb gewoon heel weinig energie of zo. En ik ben een beetje grieperig, weet je wel. Want als je een koortslip hebt, dan had je normaal gesproken dus echt de griep gehad. Omdat je een virus bent opgelopen. Dus ik voel me niet helemaal lekker. En echt sorry voor die lip, want het ziet er vreselijk uit. Maar het blijft er zeg maar op liggen, het trekt er niet in. Dus... ik kan het natuurlijk ook niet afhalen, want dan geneest het niet goed. Dus vandaar dat ik wel even op deze manier moest filmen. Ik voel me dus niet helemaal fit en ik hoop echt dat het morgen beter is. Want het is een beetje vervelend zo, want iedereen is lekker gezellig van alles aan het doen. En ik lig al de hele tijd op bed, omdat ik me dus echt niet top voel. Voor nu ga ik lekker slapen, dus slaap lekker allemaal en tot morgen. Goedemiddag allemaal, het is vandaag donderdag. En het is inmiddels wel avond, we hebben de hele dag niet gevlogd, omdat mijn licht nog goedemiddag. Kijk dat. Ja. Nou jongens, het is het donderdagavond en de reden dat ik met mijn hand voor mijn lippen zit en de hele dag niet gefilmd heb, is omdat mijn lip oprecht zo erg is geworden en ik ga het niet laten zien. Echt heel erg. Ik heb nog nooit zo'n erg koortslip gehad. Het lijkt gewoon alsof ik een of andere ziekte aan mijn lip heb. En ik wil niet spotten met ziektes, maar dit is echt next level. Dit is echt heel erg. Maar goed, wij zitten dus nu bij een restaurant. En wat gaan we eten vandaag weer hier? De kippenburger. Want de kippenburger hier is zo lekker. En zij hadden mij dus nog niet gezien met de koortslip. En ze hadden wel snacks van mij gehad. En ze wisten ook wel dat ik helemaal van die plekken op mijn gezicht had. Maar die koortslip was er niet opgevallen. En nu zitten we hier denk ik een kwartier en ze gaan al een kwartier lang stuk om mijn lip. En het is echt niet grappig. Oké, zou ik het laten zien? Ja. Oké, nee. Voor de mensen die dit niet aankunnen, ga even 10 seconden doorspoelen. Je vindt het echt niet leuk. Hou op, ga even 10 seconden doorspoelen. En voor de mensen die het wel willen zien, hier is mijn lip. Het is echt vreselijk. Het zit hier helemaal een raar bultje. En hier is het helemaal opgezwollen. Nou, dat was mijn lip. Voor nu gaan wij zo lekker eten, want daar heb ik wel zin in. Omdat mijn lip echt veel pijn doet. En deze mensen hier alleen maar stuk gaan. Ik voel me gewoon ongemakkelijk. Ik heb nu al 2 dagen niemand die zo raar op reageert. En zij gaan de hele tijd stuk. Dus ik ga me lekker genieten van mijn eten, hoop ik. Hè, Roos? Yes. Jullie zijn Maxime en ik had jullie dit nog niet laten zien. En we zouden ook naar huis gaan, maar toen kwamen we hier. En ik wilde jullie het even laten zien, dus ik denk dat ik het nog niet heb laten zien. Want kijk, hier op de achtergrond heb je zo mooi, ik kan het niet heel goed zien. Maar daar heb je helemaal de brug waar je zeg maar Saint-Maximin binnenrijdt. Dan daar heb je Port Crimo en als we daar in hadden, daar liggen we altijd op het strand.
En helemaal daar zo, je kan het niet heel goed zien, maar daar helemaal in de verte, daar ligt Saint-Tropez en Ramatuelle ligt daar. En eigenlijk is alles daar. Ik vind het heel vet, zeg maar, dat je vanaf hier gewoon zo'n groot overzicht hebt over alle plekken. Ik vind dat heel vet. En ja, ik vind het gewoon heel mooi om te zien. Op camera is het trouwens minder mooi als dat je het zeg maar nu ziet. En sorry als ik telkens vroeg met mijn telefoon weg doe voor mijn lip, want ik vind het echt vreselijk. Sorry ervoor. Maar ja, ik ga hier denk ik nog even, ik wou heel graag een Insta-foto maken, maar met mijn lip vind ik het gewoon te shaming. Want ik irriteer me er zelf heel erg aan. Ik voel me heel oncomfortabel door, zeg maar. Dus dat ga ik helaas niet doen. Ik slaag even een dagje over, doe er vanaf de crème op. En hopen dat het dan een beetje snel weg is. Maar ik ga nog even genieten van het lekkere uitzicht. En er is ook een heerlijk windje, al lijkt het nu echt windstil. Dus hier lekker koel. Dus daar ga ik even van genieten. We zijn inmiddels weer terug in het huisje. En we hebben zo straks nog even 30 seconds gedaan. Ik ga nu lekker mijn gezicht schoonmaken. Ik ga crème op mijn lip doen. Want dat is echt vreselijk. Het doet gewoon de hele dag door pijn. En het irriteert zich me heel erg. Als ik wat eet of zo, dan kom ik er tegenaan. Als ik wat drink, kom ik er tegenaan. Ik moet opletten met glazen dat ik niet zomaar iemand glas pak. Dat niet iemand zomaar mijn glas pakt. Het is gewoon met heel veel dingen dat je elke keer extra alert of zo moet zijn. Dus ik ga nu gewoon wat crème op doen. Hopelijk is het morgen dan weer een stukje beter. Ik ben in ieder geval bedankt voor het kijken naar deze weekvlog. Want ik ga nu lekker slapen. En dit is alweer de laatste dag van deze weekvlog. Vond je me leuk? Doe dan even een pluimpje omhoog. En vergeet natuurlijk hieronder niet te abonneren op mijn kanaal. Dat zou ik super leuk vinden. Ik ga op vakantie nog veel meer leuke weekvlogs maken. En sorry voor de laatste dagen, want die waren niet helemaal geweldig. Dat ik dus die lip had en zo. En ik niet helemaal fit was. Maar goed, dat komt de komende dagen helemaal goed. Dan ga ik nog veel meer leuke video's voor jullie maken. Nog veel meer leuke vlogs. En er komen sowieso heel veel andere leuke video's aan die ik al heb opgenomen in Nederland. Ik wil jullie dus nogmaals heel erg bedankt voor het kijken. En hopelijk tot de volgende keer bij een nieuwe weekvlog. Doei doei!